Roenom in de provincie ben juist de traditionele peerskevjoeren weer onderstutsen. Zo ik in Oldenholt-Peer. Er lag een bulte van zo'n 10 meter hoog. Er kwamen enkele honderden mensen te zien naar het vuur. Voor de organisatie bloedt het ik wichtig om het peerskevjoer in ere te houden. Nou, om iedereen een plezier te doen dat het met Pasen en Paasverbood is, dat is dan al van heel vroeger uit. Maar ik vind het hartstikke leuk om het ook te doen. En er komen mensen zat op af, dus het is eigenlijk een traditie van snoeihout brengen. En de mensen die doen het ook allemaal graag, dus ik vind het hartstikke mooi. Het peerskevjoer is van oorsprong een heidens ritueel. Het moet de demonen voortjagen. Nu gaat het meer om de gezelligheid en is het een soort van reunie. Nou, het samen zijn, hè? Als je mamekwarten hier bij het paasvuur staan. Even in het dorp, even met de familie. Dus daar gaat het eigenlijk om. Het wordt zo'n 3 weken voordat het vuur heel dal uit is en alles oprijden is.